geboren op Curaçao. Hij behaalde zijn HAVO-diploma op zijn geboorte-eiland en studeerde in Puerto Rico communicatiewetenschappen. Na een jaar op Curaçao als journalist te hebben gewerkt, besloot hij in de VS verder te studeren. In 1985 behaalt hij zijn Masters in Communication aan de American University in Washington, D.C. Van 1988 tot en met 2004 werkte hij bij de Kamer van Koophandel Curaçao, onder meer voorzitter van de Rotary Club Curaçao. In juli 2004 werd hij benoemd tot gevolmachtigde minister van de Nederlandse Antillen met als standplaats Den Haag. Vanaf het begin heeft hij zijn steun gegeven aan het Kikkert-project. Als alles volgens plan verloopt, zal hij ook de laatste gevolmachtigde minister van het land de Nederlandse Antillen zijn. Het is mij een groot genoegen aan u voor te stellen. Paul Comenencia, de gevolmachtigde minister van de Nederlandse Antillen. Generaal Berlijn, staatsraad Wawoe, embajador Pérez Celis, militaire autoriteiten, vertegenwoordigers van de orde der vrijmetselaars, andere autoriteiten, dames en heren. Inderdaad, wat een waar genoegen om u ook namens de Nederlandse Antillen hier bij deze mooie gelegenheid te verwelkomen. Zoals gezegd ondersteun ik inderdaad van harte, professioneel, maar ook persoonlijk, alle initiatieven die de verbondenheid, de gemeenschappelijkheid, de gezamenlijkheid en alle positieve bijvoeglijke naamwoorden in ons koninkrijk belichten en onderstrepen. Daardoor dus ook van harte onze steun en medewerking aan dit eerbetoon aan een van de meest markante landvoogden van de Antillen. En de enige die volgens mij de titel gouverneur-generaal had. Zijn opvolger, die was waarnemend gouverneur-generaal. Zijn voorganger had een andere titel. En de opvolger van zijn opvolger, die noemde ze weer wat anders. Ik feliciteer onze goede vriend Touré Zeroen en de nazaten van Kikkert van harte met dit gebeuren, dit mooie eerbetoon, dit prachtige borstbeeld van vice-admiraal en gouverneur-generaal Kikkert. Ik zie met belangstelling uit naar de realisatie van het project, want u weet het al, het vindt natuurlijk niet vandaag plaats, maar in werkelijkheid later dit jaar in september, overigens heel dicht bij mijn huis op Curaçao. En dus ik zie er ook naar uit om in de toekomst wat vaker admiraal Kikkert te mogen begroeten. Ik wens u voor nu in ieder geval een heel prettig samen zijn hier in familieverband zoals u dat bent. Goede contacten ook met de anderen die hier aanwezig zijn. En aan Touré Zeroen veel sterkte, veel succes met dit en met de andere fantastische projecten die ongetwijfeld nog voor ons hebben. Hartelijk dank.